En we beginnen met een bericht over een belangrijke vergadering met minister Schoof, de minister-president van Nederland, in Nederland. Die belangrijke vergadering wordt bijgewoond door Luc Merselina, minister-president van Sint Maarten. Eigenlijk zouden zijn collega's van Aruba en Curaçao, Gilma Pek-Pisas en Mike Eeman, ook in Nederland zijn. Die hebben besloten hier te blijven in verband met de situatie in de regio, maar ze hebben wel Merselina gemachtigd om namens hen deel te nemen aan de vergadering. De aanwezigheid in Nederland is er om voor te zorgen dat de veiligheid, perspectieven en prioriteiten van onze landen goed worden vertegenwoordigd. En daarom heeft hij op maandag 8 december, dat is vandaag, een vergadering met Dick Schoof. Dat is de verklaring van Merselina. We weten nog niet wat er uit de vergadering is gekomen. In ieder geval, ja, Mike Eeman, Pek-Pisas te zeggen, het is nu niet opportun om naar Nederland te gaan, omdat we niet weten wat er gaat gebeuren in de regio. Merselina, die zit er aan de vergadertafel mede namens Aruba en Curaçao.